Welkom bij de eerste digitale opening in Verzetsmuseum Amsterdam van de tentoonstelling De Tweede Wereldoorlog in 100 foto's. Resultaat van een groot samenwerkingsproject van eigenlijk alle musea in het land. Heel veel publiek heeft ook geholpen de foto's bij elkaar te brengen. Ik praat daarover met Gerdy Verbeet, voorzitter van het Nationaal Comité 4 en 5 mei. En vooral belangrijk, voorzitter van het platform WO2. En dat is het samenwerkingsverband van al die organisaties die hieraan hebben meegewerkt. Gerdy, kan jij vertellen, wat vind je belangrijk aan deze tentoonstelling? Nou, ten eerste vind ik het heel belangrijk dat het foto's zijn uit heel Nederland. En dat het de breedte van de oorlog in beeld brengt. Dus hoewel natuurlijk de hongerwinter iets is wat wij als kinderen in Amsterdam het eerste meekregen van onze ouders, zijn natuurlijk op heel veel andere plekken heel veel andere ingrijpende gebeurtenissen geweest. Maar wat ik misschien nog belangrijker vind, is dat zo'n tentoonstelling het gesprek op gang brengt tussen de mensen die er samen naar kijken. Dus ik noem altijd grootouders en kleinkinderen. Ga naar zo'n tentoonstelling en vertel erover wat er gebeurd is, wat jouw geschiedenis is, wat jouw ouders jou hebben verteld over die periode. En deel dat dan ook weer met je eigen kleinkinderen. Dus het gesprek hebben over de foto's, daarom vind ik het zo'n mooi project. En je gaat zelf al komen? Absoluut, absoluut. Jullie kennen mij, hè? Ja. Erik Somers van het NIOD. Jij bent de projectleider. Jij hebt toch alles georganiseerd en dus het is een beetje jouw kindje. Kan je iets vertellen? Was het een bijzonder project? Hoe is het gegaan? Nou, het is eigenlijk een heel uniek project, omdat er geen voorbeeld van is geweest. We hebben dit zelf bedacht, we hebben het moeten uitvinden en we waren ook zelf heel benieuwd van, zal het aanslaan? En nou, dat is ook inderdaad gelukt. Wij zijn heel erg verrast door de spontaniteit. Iedereen wilde heel graag eraan meewerken en zag ook kansen om hier met dit onderwerp de aandacht te vragen die het verdient. Dus het was een ontdekkingstocht, een zoektocht naar foto's en ook een ontdekkingstocht naar hoe het zal worden. En ja, nu het er eenmaal hier staat, zijn we waanzinnig trots op het resultaat dat nu eindelijk ook de tentoonstelling gezien kan worden. Dan zou er hier ook nog een derde persoon zijn, staatssecretaris Paul Blokhuis van het ministerie van VWS. Die heeft bijgedragen aan de financiering, samen met het V-fonds onder andere. Helaas kon hij niet naar Amsterdam komen, maar hij spreekt nu ook tot u over deze opening vanuit Den Haag. Dag allemaal. In maart van dit jaar zou de expositie De Tweede Wereldoorlog in 100 foto's geopend worden in de Tweede Kamer. Dat kon toen helaas niet doorgaan door, u raadt het al, door corona. Ik mocht wel die foto's zien, dat boek dat is samengesteld, en indrukwekkende foto's, stuk voor stuk. En gelukkig kunnen de foto's nu alsnog wel geëxposeerd worden en wel in het Verzetsmuseum. Daar ben ik heel erg blij mee. Een prachtige plek. Dat is sowieso een museum dat meer dan de moeite waard is. Ja, die foto's, die 100 foto's, die hebben allemaal een verhaal achter zich. En het is heel mooi als je dat verhaal kent. Want een verhaal kan een foto versterken. Maar het omgekeerde geldt natuurlijk ook. Een foto kan een verhaal versterken. En dat is precies de bedoeling van deze expositie, om dat totale pakketje te laten zien. Neem bijvoorbeeld de foto waarop Joodse kinderen staan die het Joodse nieuwjaar vieren in 1942. Het ziet er allemaal heel feestelijk en onschuldig uit. Maar als je weet het verhaal daarachter, van de 22 kinderen op die foto heeft maar één meisje de oorlog overleefd. Een meisje in een wit jurkje. Bijzonder indrukwekkend. En in die zin is, denk ik, die expositie ook een spiegel voor ons allemaal. Waartoe kan antisemitisme leiden? Waartoe kan haat leiden? Vooroordelen, allerlei foute ideeën over elkaar die zo'n enorme smet op onze geschiedenis kunnen werpen. We hebben het allemaal gezien in wat we een van onze zwartste bladzijden in de geschiedenis noemen, de Tweede Wereldoorlog. Waartoe leidt rassenhaat, jodenhaat, antisemitisme? Die dreiging, helaas, is er nog steeds. Want het is niet iets van een verleden. Helaas is het nog altijd zo dat het in heel veel mensen, in ons allemaal misschien wel zit, om op basis van vooroordelen mensen onheus te bejegenen. Op basis van een andere godsdienst, een ander ras, een andere seksuele geaardheid.
En ik denk dat het in die zin heel mooi is dat we deze expositie hebben, dat we die spiegel hebben en dat we allemaal zien waartoe deze foute gedachten kunnen leiden. Wat ik zelf heel mooi vind is dat de expositie is, het boek is samengesteld met medewerking van heel veel Nederlanders. Honderden mensen hebben meegeselecteerd. Dit zijn echt de 100 foto's die je moet nemen. En ik vind het heel mooi dat op die manier de betrokkenheid bij de totstandkoming van dit unieke product zo breed is geweest. En wat ik hoop, is dat die betrokkenheid nog breder wordt door het bezoek van veel mensen aan deze expositie. Ik gun het iedere Nederlander, ouders, kinderen, dat ze hier kennis van nemen en dat ze het verhaal goed op zich laten inwerken vanuit de gedachte, dit nooit meer. Wat maakt in dit project voor jou vooral waardevol? Nou, de totstandkoming ervan eigenlijk. Eigenlijk vanaf de eerste keer dat we daar in het platform Tweede Wereldoorlog over spraken, was er een groot enthousiasme, ook om het met elkaar in heel Nederland te doen. En het tweede wat ik heel interessant vond, is dat ook zeg maar, gewoon burgers mee mochten doen. En dat, dat het niet alleen een keuze van professionals is. En anders waren we bijvoorbeeld nooit achter die foto gekomen. Die kende niemand. Die komt uit het fotoalbum van een privépersoon. En dat vind ik eigenlijk het bijzondere van dit project. Dat het niet de gangbare foto's zijn die in musea al bekend waren, maar echt nieuwe foto's boven water gekomen zijn. Ja, bij elkaar geven ze natuurlijk ook een heel mooi beeld van bezet Nederland. Aan de hand van vrijwel nog toch minder bekende foto's. Zeker. En ook van wat mensen blijkbaar zelf belangrijk vonden en wat de historici belangrijk vonden. Dus ik denk dat dat voor veel mensen hun dagelijks leven veel meer gespeeld heeft dan de grote gebeurtenissen die wij natuurlijk eigenlijk allemaal wel kennen. Maar die kleine gebeurtenissen die maakt het vaak voor onze kinderen en kleinkinderen veel begrijpelijker hoe erg het was. Kun je iets vertellen over een paar foto's die je gezien hebt, die indruk hebben gemaakt? Een foto die op mijzelf indruk gemaakt heeft, is dat je ziet dat je uit een raam kijkt en dat je daar dus Joden ziet die opgeroepen zijn om gedeporteerd te worden. En dat je ziet dat de koffiekopjes staan op de vensterbank. En dus men heeft gewoon vanuit het dagelijks leven gewoon gezien dat het gebeurd is. Dat is iets wat me nog steeds eigenlijk bezighoudt, dat het allemaal gezien is, allemaal vastgelegd is, maar dat er eigenlijk zo weinig gedaan is om te voorkomen dat die holocaust heeft plaatsgevonden. Maar je ziet ook foto's van de bevrijding die iconisch zijn en die op veel mensen veel indruk gemaakt heeft. Nou, uiteindelijk in de selectie hebben dan toch de professionals weer meer, denk ik, de doorslag gegeven op wat er zichtbaar is. Maar dat is niet erg. Dat proces hebben alle mensen mee kunnen denken aan wat nou voor hen de kern was van de Tweede Wereldoorlog. Nou ja, ik wil graag even wat van de tentoonstelling laten zien. Ja, als je met me mee wil kijken. Ja. We hebben de 100 foto's hebben we opgedeeld in 5 thema's. Militaire strijd, overheersing, collaboratie, vervolging, terreur, verzet, dagelijks leven. In al die thema's dan krijg je een totaalbeeld van wat er is gebeurd in die oorlogsjaren. Nou, en die foto's die komen dus, en dat is dus het mooie, je gaf het zelf ook al aan, door het hele land ingebracht, hè? Vanuit het hele land ingebracht. Dus je krijgt ook die regionale spreiding. Zelf vind ik dit een hele bijzondere foto. Die twee foto's, eigenlijk die drie foto's, die kende ik alle drie niet. Ik weet niet, Jordi, misschien kan je die straks ook even opnemen. Hier, dit zijn krijgsgevangenen. Duitse krijgsgevangenen die in Zeeland vervoerd worden naar Duits krijgsgevangenschap in Duitsland dus. En die gaan dwars door het Nederlands gebied. En daarboven zien we dan ook twee Marokkaanse krijgsgevangenen die afgevoerd worden. Ik denk dat heel veel Nederlanders dat helemaal niet weten. Nee, dat denk ik ook niet. Het was voor ons een openbaring. Nou, we hebben heel veel foto's gezien in de loop der tijd. We hebben hele verschillende foto's. Ik kan ze natuurlijk niet in kort tijdsbestek allemaal laten zien. Ik vind dit ook een hele bijzondere foto die we hier hebben. Ja. Dit is een bijzondere foto, die komt helemaal uit Groningen. Net waren we in Zeeland, nu zitten we in het uiterste puntje van Groningen. En het eind van de oorlog werd daar veel gevechten gevoerd, Duits luchtafweer geschud en de burgerbevolking veel gewonden bijgevallen.
onder andere dit meisje. Toen we de foto kregen, wisten we niet wie het was. Onbekend meisje, we wisten wel welke gebeurtenis we moesten plaatsen. Door de aandacht die de foto kreeg, is ook bekend geworden wie het was. Dit is het 6-jarige Betsy Wieringa, gewond geraakt door de beschieting. Haar moeder is ook gewond geraakt, zwaar gewond, blijvend verlamd aan haar arm. En haar jongere broertje, 3 jaar oud, is omgekomen. En zo krijgt die foto van de impact die de foto op zichzelf al heeft, door ernaar te kijken, met het verhaal erachter, een hele diepe, zware betekenis. En dat is ook het uitgangspunt eigenlijk die we met dit hele project ook hebben. Niet de foto alleen is waar het om gaat, maar ook juist die verhalen erachter. Ja. En die context die je kan bieden. Ja. En zo wordt een verhaal compleet. Ja, want het is natuurlijk gewoon ook echt een 6-jarige met alle onbegrip over wat haar nu eigenlijk overkomt. Het is natuurlijk een totale ramp voor zo'n kind om zoiets mee te maken. Zou ze nog leven? Nee, ze is een aantal jaren geleden is overleden. Dat, komt de foto uit familie? Ja, die foto die hebben we, die is uiteindelijk in het Nationaal Archief terechtgekomen. Het is door een professionele fotograaf gemaakt, dat wel. En daardoor was het ook niet bekend wie het was eigenlijk. Als het uit een familiealbum komt, dan wist je dat wel. Maar het is ook, dat is ook een van de aspecten van dit hele project. We hebben oproepen gedaan aan het publiek, van kijk je fotoalbum, wat vind je? Ja. Maar we hebben ook gevraagd, ga weer eens opnieuw die archieven in. En kijk eens met de ogen van nu naar het beeld. Ja. En wat kom je dan tegen? Snap ik. Ja. Nou, we hebben, als ik even door mag lopen weer verder in de tentoonstelling, dan is dit het thema wat over de vervolging en de uitsluiting gaat. Ja. En daar zijn we vorig jaar deze foto tegengekomen. Er zijn heel veel foto's, als het over deportatie gaat, over razzia's gaat, dan zijn het vaak de foto's van Amsterdam. Dit is een hele bijzondere foto. Deze is gemaakt in de Hoekse Waard. Daar werd een oproep geplaatst op 11 augustus dat Joden zich moesten melden. Een groot aantal Joden moesten zich melden. En wat zien we hier op die foto? Dat dit meisje, Henriette Boers, die wordt samen met haar ouders weggebracht naar de tram die klaar staat om naar Rotterdam afgevoerd te worden, waar het verzamelpunt was. En je ziet ook meteen, want dat maakt ook zo'n foto bijzonder, de hele bevolking loopt uit. Er staat iets te gebeuren. Zij moest alleen afgevoerd worden, de ouders die wachten op een eigen oproep die nog moest komen. Ze hebben echter daar niet op gewacht, ze zijn ondergedoken. De ouders hebben de oorlog overleefd. Zij is in Auschwitz vermoord. Maar die mensen kwamen gewoon kijken wat er gebeurde. Ja, er gebeurde iets en men wist dat er... je ziet het, is een behoorlijke oploop, hè? Zo. En dit is een foto, die komt bijvoorbeeld uit het museum Hoekse Waard. En die hebben we ook gevraagd, van, dan ga eens in je eigen collecties kijken. Wat je aan oorlogsfoto's hebt. Daar kwam deze foto tevoorschijn. Ja. We hebben de opzet van het project hebben we, en dat is ook hier in de tentoonstelling te zien, hebben we in een tv-item gemaakt, een video-item gemaakt. Dat wil ik graag laten zien, want daar wordt het hele, ik kan het zelf niet beter uitleggen. Het wordt gepresenteerd door Laurien Vastenhout. En Laurien Vastenhout is collega bij NIOD en samen met haar hebben we dit hele project in goede banen proberen te leiden. Heel goed. Dit jaar is het 75 jaar geleden dat Nederland werd bevrijd. Er zijn veel foto's van de Tweede Wereldoorlog, iconische beelden, maar ook beelden die in de vergetelheid zijn geraakt. Dit jaar zijn we op zoek gegaan naar de 100 meest aansprekende foto's van de Tweede Wereldoorlog. En het publiek heeft daarbij bepaald welke 100 foto's dit zijn. In iedere provincie is een werkgroep op zoek gegaan naar de meest aansprekende foto's uit de provincie. Daarbij hebben ze ook het publiek aangespoord om zelf foto's in te sturen. Dit heeft geleid tot honderden inzendingen. Daarnaast is er archiefonderzoek gedaan. Iedere provincie heeft zelf een keuze gemaakt. Zo ook in Zeeland, waar mensen bijeenkwamen om samen de meest aansprekende foto's van Zeeland te bepalen. Het zijn onbekende foto's. Heel wat foto's ken je wel, vanuit documentaires of vanuit boek of zo. Maar dit zijn nog allemaal onbekende foto's die wel heel mooi het verhaal vertellen, zeg maar. En dan krijg je een iets diepere inkijk in wat er gebeurd is. Ja, ik kijk echt naar, zoals ik nu ook het dagelijks leven zie. En dan de link met in de oorlog, of ik iets zo vind. Ik zie bijvoorbeeld daar een
vrouwen zit met een maaltijd bezig of zo. Dus ja, dat ging ook gewoon door. Ik vind het heel bijzonder om deze foto te zien, want het is in Vlissingen. Ik kom zelf ook uit Vlissingen. En dan kun je ook wel plekken herkennen dat je denkt van, hé, maar ik heb daar vorige week gewoon nog gefietst. Zo is er ook eentje van Oost-Soeburg dat ik denk van, hé, ik heb er nog langs gefietst met een vriendin van mij laatst. Oh, bizar dat je daar dan opeens soldaten ziet staan en zo. Het is goed om de geschiedenis levendig te houden. Want onze kinderen ook, van de oorlog weten ze natuurlijk niet veel meer. Hè? Dus we kunnen het ze alleen maar vertellen via foto's. In iedere provincie werden 50 foto's gekozen. Zo ook voor Nederlands-Indië, Suriname en de Antillen. Vlak voor de coronacrisis kwam een publieksjury bijeen onder leiding van Khadija Ariep in Hotel de Wereld in Wageningen. Op deze historische locatie maakte ieder jurylid een eigen afweging. Vaak waren het juist de verhalen achter een foto die hierbij van doorslaggevend belang waren. Het is een hele leuke ontmoeting van diverse generaties die terugkijken op die periode, voor zover ze er vanaf weten of juist minder vanaf weten. Men kijkt elkaar een beetje aan, men drukt ergens een stickertje op en op die manier leer je elkaar een klein beetje kennen. Waar let u op? Op de emotie, denk ik. Wat voel je er, waar komt hij binnen? En ook of het misschien een beetje afwijkt van wat de meeste mensen al weten. Wat raakt u dan in die foto's? Vaak een blik en vaak ook het alledaagse. Dat binnen alle ellende die er was, dat je ziet dat mensen toch nog hun was ophangen. Dat kinderen die nu ook op deportatie moeten, dat ze nog speelgoed mee hebben. Geen besef van wat er gaat komen. Het bijzondere van dit project is dat burgers daar direct bij betrokken zijn. Zij participeren ook heel actief. Het levert heel veel mooi materiaal op. En die foto's vormen natuurlijk ook de geschiedenis die Nederland heeft gekend met de Duitse bezetting. Wat het mooie is, een foto die op het oog weinig voorstelt, die kan helemaal opgeladen worden door het verhaal erachter. En soms is dat verhaal zo mooi dat het je favoriete foto wordt die voor een ander geen enkele waarde heeft. Dat is eigenlijk mijn ervaring van het hele project. Het opladen van een foto door het verhaal erachter. Dit vanwege het verhaal. Ja. Dit vanwege de gruwelijkheden, omdat die zelfs aan het einde nog waren de Duitsers gruwelijk, omdat ze expres waarschijnlijk zo deze foto hebben gemaakt, want ze hebben Arnhem niet gered, dus wij gaan winnen. Omdat ik dit gewoon een hele mooie foto vind, omdat je ziet dat dit Nederland is, dat het gewoon oorlog in Nederland is en niet oorlog in een random ander land. Ik heb de oorlog dus meegemaakt, ik was 11 jaar, dus ik heb daar een voorstelling van. En dan probeer ik dat dus terug te vinden. Dus in de foto's die ik zie, verwoesting, evacuatie, bombardementen en dergelijke. Ja, deze foto heeft mij heel erg ontroerd, omdat het is een foto met allemaal kinderen. Maar in het midden staat een meisje en die heeft als enige een witte jurk aan. En dat is ook het enige meisje wat het overleefd heeft. Ik denk dat de oorlog veel harder en veel gemener was. En veel aangrijpender was. Dat het toch niet een heel gezellige periode was met kindjes op de arm. En dat de gruwelijkheid van de oorlog niet vergeten mag worden. Dat moet ons motiveren om het ten alle tijde tegen te gaan. Dat het zich weer gaat herhalen. De 100 foto's zijn bekend. Het is een subjectieve keuze en laat zien hoe we vandaag de dag, 75 jaar na de bevrijding, naar de Tweede Wereldoorlog kijken. Bekijk zelf de foto's en bedenk wat je van de beelden vindt. Een belangrijk onderdeel van de Tweede Wereldoorlog in 100 foto's is dat we ook aandacht besteden aan de oorlogstijd in Nederlands-Indië, in Suriname en de Antillen. Ja. Ook daar, dat konden we natuurlijk niet als een aparte provincie gaan benaderen, maar wel als een specifieke doelgroep. Dus van ook daaruit zijn ook foto's opgenomen. Zoals hier, dit is een propagandafoto van de Japanse kant gemaakt. En die laat dus zien hoe de Japanners en de Indonesische bevolking het goed met elkaar konden vinden. Vooral ook om die indruk in de propaganda tot uiting te laten komen. Ja. Maar ook kleurenfoto's, dat is wel uitzonderlijk. Hè? We hebben twee, van de 100 zijn twee kleurenfoto's, dat zijn eigenlijk dia's. Dat was toen nog in een experimentele fase. Fotografie als foto was het nog niet gangbaar. En dan zie je dan
dat het ook door die kleur krijg je toch weer een heel andere dimensie. Hè? Je bent zo gewend om zwart-wit te denken. En dan zie je dit dan. Zie je dan die kleurenfoto's. Ja. Ik vind het wel heel belangrijk dat, dat we ook bij zo'n tentoonstelling echt goed aandacht besteden aan het feit dat het een wereldoorlog was. Soms heb je het idee dat mensen denken dat het zich echt alleen in Europa, soms zelfs alleen in Nederland, lijkt te hebben afgespeeld. Dat is natuurlijk niet zo. Er was in Zuidoost-Azië ook een enorme scherpe oorlog aan de gang, die ook veel langer geduurd heeft. Want wij waren op 5 mei bevrijd, maar zij pas op 15 augustus. En nou ja, ik denk dat veel mensen met Indische roots in Nederland zich soms ook wel wat veronachtzaamd gevoeld hebben als het gaat om de mate waarin aan hun geschiedenis aandacht is besteed. We proberen dat nu wel een beetje in te halen met voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten en de Bonaire, Saba en Sint-Eustatius is nu echt lesmateriaal ontwikkeld. Maar we zijn nog een beetje in het beginstadium om ook aan de kinderen hier te vertellen dat het niet alleen maar in Nederland was. Ja, nee, dat is zeker zo. En het plan is ook opgepikt. Hè. In Curaçao zijn ze nu een eigen tentoonstelling aan het maken. Oh, daar komt ook de Tweede Wereldoorlog in 100 foto's in Curaçao. En het initiatief ligt helemaal in Curaçao. Heel goed. Daar zijn we heel benieuwd naar, want dat gaat opleveren. Heel goed. Nou, dit zijn foto's van de Jodenvervolging, maar ook dit zijn foto's weer van NSB'ers hier linksboven. Dit zijn NSB'ers die opgepakt zijn. En dat zijn wel een van de dingen die opvielen dus in de keuze die gemaakt zijn. Weinig foto's van de bevrijding, maar wel van de gebeurtenis van het einde van de oorlog. En daar is dus het oppakken van collaborateurs is daar dus een heel belangrijk onderwerp van. Ja, ja, ja. Ik vind het altijd wel wrang als je realiseert dat die ook in het Oranje Hotel vastzaten. Ja. Hè? Ja. En ook hun namen op de muur hebben gekrast. Dat Oranje Hotel heeft natuurlijk in allerlei stadia van zijn bestaan allerlei verschillende soorten gevangenen gehuisvest. En wij hebben natuurlijk vooral op ons netvlies de verzetstrijders die opgepakt zijn. We hebben ook heel veel kinderen gezeten die daar als gijzelaars gevangen gehouden werden. Dus ik vind dat wel heel bijzonder om daar nu al die NSB'ers daar te zien staan. Ja, nee, dat is zeker een. Lopen we even verder in de tentoonstelling, verzet en repressie. Zien we dan deze foto. Dit is dan ook weer bijzonder. We hebben ook bij alle foto's hebben we bepaalde quotes opgenomen van juryleden. Die zal dan hun mening over die foto's geven. Nou, dit is een foto die door de Kamervoorzitter, mevrouw Ariep, is uitgekozen. En die heeft deze foto speciaal de aandacht voor gevraagd. De weerloosheid van het afvoeren van de gevangenen. En dan zie je hier in het hoekje, misschien kan je die ook nog pakken, Juri, op de camera. Dat kleine kindje wat daar zo onbevangen en onwetend van de toekomst afgevoerd wordt met de treinen. En die ouders die toch proberen in die situatie voor dat kind er toch nog een soort spelletje van te maken. He? Door het laten zwaaien, wat je met kinderen doet, stukje optillen, dat is een soort schommel. Dus je probeert toch je kinderen te beschermen tegen de ellende door te doen alsof het allemaal een spelletje is. Ja, ja nee, dat was ook de reden waarom zij die foto zo bijzonder vond. We hebben door de corona-omstandigheden konden we de tentoonstelling niet laten zien. Wat we toen hebben gedaan is dat we een aantal bekende Nederlanders gevraagd hebben van zoek eens een foto uit en wil je die in een thuis opgenomen video, een telefoontje of wat dan ook, toelichten waarom je zo'n foto bijzonder vindt. En dat heeft tot ruim 30 inzendingen geleid en alle bijdragen waren allemaal even bijzonder. We hebben jou dat destijds toen ook gevraagd. Ja. Dit zouden we ook heel graag jouw filmpje nu even willen laten zien. We laten dat vooraf gaan door een hele korte impressie wat we met die video's beoogden. Leuk. 5 jaar vreselijke oorlog is hier samengevat. Nee, het was een gruwelijke realiteit en dat zie je op deze foto. Dat het eigenlijk zo hedendaags is. Dat tuintje is er gewoon nog.
alsof het zo hier weer zou kunnen gebeuren. En je zag dat ze niet wisten wat hun te wachten stond. Wat hebben die mensen gedacht nu op het strand zitten? Als je dan kijkt naar die foto, die snijdt dwars door je hart heen. En dankzij de hulp van al die verzetstrijders die dat mogelijk maakten, konden ze daar staan. En dank ik mijn leven. Mijn naam is Gedi Verbeet. Ik ben voorzitter van het Nationaal Comité 4 en 5 mei. Ik heb gekozen voor een foto die is gemaakt op 20 juni 1943. Je ziet een groep mensen op de hoek van de straat, de Kinderdijkstraat en de Lekstraat in Amsterdam, die duidelijk staan te wachten, gelaten. Het is een groep Joden die opgeroepen is voor deportatie. En ze staan er op die hoek met hun bagage, opgerolde dekens. Oude mensen, jonge mensen, kinderen. De foto is genomen vanuit een huiskamer. Twee theekopjes staan op de vensterbank. Het is een indrukwekkende foto, vind ik. Vooral omdat hij laat zien dat een wijk die ik heel goed ken, waar mijn kinderen, mijn kleinkinderen gewoond hebben, in die periode een wijk was waar zoveel Joden vandaan gevoerd zijn. Amsterdam-Zuid. Een schuldige plek. Een plek waar ik sindsdien heel vaak langs gefietst ben. Dat is de reden waarom ik deze foto gekozen heb. Gerrie, tot slot van de rondleiding wil ik je in ieder geval deze foto nog even laten zien. Ja, dat is een bijzondere foto, want daar zien we Truus Menger, Overstegen en Hannie Schaft. Vandaag is het 100 jaar geleden de geboortedag van Hannie Schaft. Heel bijzonder. Dit is een foto waar ze een aanslag aan het voorbereiden zijn. Ze zijn dus vermomd. En deze foto komt dus uit de collectie hier van het Verzetsmuseum. Maar wel een bijzonder moment om even bij deze foto stil te staan. Zeker, zeker. Nou, ik wil hier de korte impressie van de rondleiding hiermee beëindigen. Er valt heel veel te zien. En nou ja, je hebt wel gemerkt, van elke foto is wel wat te vertellen. En dus ja, dat moet het publiek zelf komen bekijken hier, hoe de tentoonstelling er is. En ja, ik geef graag het woord weer over aan Lisbeth. Gerdy, nou heb je de tentoonstelling wat uitgebreider bekeken. Ja. En wat is er door je heen gegaan? Nou, wat ik heel bijzonder vind is dat je zoveel associaties krijgt. De Nachtegaalstraat die ik zag, waar ik heel vaak geweest ben, maar nooit afgevraagd heb wat is hier eigenlijk gebeurd tijdens de oorlog. Dus ik kan me zo voorstellen dat als ik hier weer terugkom met meer tijd en met de kleindochters, kleinzoons, dat je dan echt eens een gesprek over al die dingen hebt. En dan heb je toch een hele mooie manier om al die verschillende aspecten, al die thema's van de oorlog met ze te bespreken. Dus ik vind het zeer de moeite waard. Bedankt allemaal voor het kijken naar deze digitale opening en we hopen u allemaal te zien in Verzetsmuseum Amsterdam.